Aruba ervoor stond. Klopt dit? Ja, er was een onderdeel in het persbericht dat ging over nieuwe voorwaarden die waren toegevoegd. Dat klopt inderdaad niet. Aruba heeft ervoor gekozen om een aantal elementen uit de ontwerp-rijkswet die er is, nu ook in deze LAFT te stoppen. Dat vonden wij op zich niet een probleem om dat te doen. We hadden er nog wel opmerkingen over. Daar hebben we besprekingen over gevoerd, ook in de Rijksministerraad. En daar zijn we ook uitgekomen. Dat ging onder andere over een clausule rondom wel of niet toestaan van zogenaamde privaat-publieke samenwerkingsconstructies. Nou ja, nogmaals, we zijn daar ook goed uitgekomen. Dat zijn onderwerpen die Aruba heeft toegevoegd, maar die wij verder prima vonden. Zei het dat we aan het eind nog wel een discussie daarover hebben gevoerd. Maar de premier zei juist dat die laatste 3 punten, dat was juist dat Nederland dit aan het laatste moment nog 5 voor 12 naar voren bracht. En dat daardoor de Rijksminister op die tijd niks kon accepteren, omdat Aruba nog even moest boeken hierover. Dus nu begrijp ik niet goed. Dus wie praat nu wat? Want u zegt, dit is... Dat is niet het beeld wat ik erbij heb. Nogmaals, we hebben met elkaar gesproken over dat er een nieuwe landverordening moest komen. Aruba heeft daar een voorstel voor gedaan, heeft daar elementen in opgenomen in die landsverordening. Die komen uit een concept voor de Rijkswet. Dat waren die elementen waar we nog discussie over hadden aan het eind van de rit. Wat ons betreft zijn we daar goed uitgekomen, onder andere ook over dat onderwerp van die privaat-publieke samenwerking, waarbij Aruba uiteindelijk heeft gekozen voor de variant wij gaan het verbieden om dat op te nemen. We verbieden dit soort constructies. Wij konden ons ook goed voorstellen dat je die constructies wel zou doen. Maar goed, de keuze is zoals het bij zo'n landsverordening hoort, uiteindelijk aan Aruba. Maar het klopt niet dat wij met aanvullende eisen zijn gekomen. Dat is inderdaad niet zo. Dus die 3 punten waar zij het over heeft, komt van Aruba en niet van Nederland? Nee, dat klopt.